Jouw bros, het is 5 uur tijd voor een snacktime en daar vloog een koe mijn kant op. What the heck? Oké. Zo maak je ook weer eens mee op een dag. Ondertussen, hoe gaat het met de guild? We gaan eens kijken. Guild info, we hebben nu 15 members van de 30 en 35.000 coins. Zoals je ziet, nou, jullie kunnen hier precies zien hoeveel coins er per dag worden opgeleverd. Wauw, vandaag al 4.000 coins. Dat gaat flink lekker. Laten we anders maar even een extra slot erbij kopen. Slash guild shop. Kan ik die weer kopen? Die had ik toch al gekocht? Oké. Kan ik die gewoon nog een keer? Oh ja, die heb ik al gekocht, ja. Oké, dan doen we gewoon 5 mensen erbij. Hupsakee. En laten we dan ook meteen even slash guild shop de... de maximum gold per dag. Want we halen nu bijna de max. We hadden op een gegeven moment 9000. Dus als we nu ook weer 5 mensen straks erbij hebben, dan mag die max op zich wel omhoog. Dus we kopen ook nog, hupsakee, een max erbij. Let's do it, guys. Dan gaan we kijken of we een boosbriefje kunnen doen. Want ook al kan ik er helemaal niets van. Ik denk dat 3-1 vrijkomt. Ook al kan ik er helemaal niets van. Het is iets wat je moet oefenen als je in deze guild wil blijven. Als je wilt zegevieren binnen Team Dodo. Dus. Ik let stiekem op mijn ogen. Kijk stiekem daar, in dat bordje. Ze hebben niets door, want ik zit hier van, ga ik hierin? Ah man, het is TNT run geworden. Oké. Dat is niet eerlijk. 1.2 dan. 1.2. Ik hou stiekem mijn ogen op 1.2. Niemand die het ziet. 1.2. 1.2. 3.1. Dan ga jij maar in 3.1. I don't mind. Oké, volgens mij komt 1.2 vrij. Staat hier op mijn... Ja, oké. 1.2. Hupsakee, Wout zit erin als derde. Nailed it. Oké. Het is echt een spelletje bijna om te kijken wie erin komt en wie niet. Ik hoop dat ik niet in de top 5 doodga. Ja, afga. Doodgaan is wel heel dramatic. Very dramatic. Dus goed, dus begint de match straks alweer. Aangezien, ja, oh, dat is heerlijk. Als we met zoveel joinen, dan start de match gewoon super snel. En hebben jullie super snel de content. Bam, bam. Bam, bam. Boom. Oh, let's do it. Boekenkast daar. Boekenkast hier. Volgens mij is het echt modig geworden om een boekenkast of een hooi. Een hooi paal op je hoofd te hebben. Oké, ik wil niet als eerste afgaan. Oh, ik ben niet als eerste afgegaan. Nice. Wow, hij dropte die pijlen zowat. Oké. Wat zijn er veel meiden trouwens? Het viel me sowieso de laatste tijd op dat er heel veel meiden eigenlijk gamen. In mijn tijd gamede geen meid. En dat rijmt. Word ik achterna gezet? Nee, het valt wel mee. Oké, dat was close. Waarom schieten ze op mij? Ik heb in ieder geval de top 5 overleefd. Ik ben beter aan het worden. Ah, ik wil gewoon die triple shot. Waarom werkt dat niet? Kijk. Boom. Oké. Ren. 16 mensen over. Nog 16 mensen over. Oké. Zou je veel hoeken moeten maken? Of zou je juist in lange banen moeten rennen? Ik weet het niet. Ah, wow! Reactie van de dodo. Woehoe! Dat ging goed. Waarom schiet je op mij, man? Dan is de video eerder klaar. Dat wil je niet. Oké. Pam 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 pam. Oké. Oh ja, ik moet mijn repulsors ook gebruiken. Oké, let's go. Ik ga mijn repulsor. Hupsakee, ik repulse hem. That was a close one. That was a very close one. Oh! Hij ging naar beneden. Hier, ik ga... Bam! Ik repulse je, girl. I repulse you. Wat is dit? Arrow. Wat kan ik daarmee? Oké. Waarschijnlijk schieten.
Don't you focus me, boy. Don't you focus me, boy. Probeer het. Oeh. Dat ging close. Top 10. Top 10, Wouter. Hoep. Hup, hup. Hup, hup, hup. Barba truc. Uh-oh, uh-oh. We worden beschoten. Oké. Okay. Come on. Come on. Come on. Boom, boo, doo, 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 doo. Ik heb hem gerepulst. Werkte het? Nee, want ik heb geen repulsor meer. It all makes sense now. Oh, pijl. Hij dacht dat ik doorrende. Wow! Oké. Okay. Oeh. Dit is een spannende match. Is dit wel de tactiek hoe je het moet spelen? Gewoon een beetje rondrennen en af en toe schieten? Maar meer rennen eigenlijk dan... Ik ben wel blij dat ik eindelijk durf te schieten. Eerst had ik dat gewoon... Dat ik dat niet deed eigenlijk. Maar nu wel. Oh, nog maar 6 mensen over. Wow. Oeh. Oké, okay, daar wilde ik het niet op wagen. Daar wilde ik het niet op wagen. Die repulsors zijn nog best wel eng af en toe hoor. Wel leuk bedacht. Die was close. Die was close. Auw! Wow, the place! The place! The place! Wouter is baas! Wouter is baas! Hij houdt ook van pindakaas. Het is wel waar op een cracker. Oké, come on, Wouter. Kijk hem, man. We leggen hem onder vuur en dan schiet ik in één keer pam op jou. Haha! Die had je niet hoor. Gekkerd, hè? Oeh, ik had hem onder hem. Ik word hier echt goed in, jongens. Of ik heb echt of hele waardeloze rondjes. Au! Au! Ik had hem! Ik had hem! Ik had hem! Je moet eigenlijk net een beetje voor ze schieten, dat ze... Jupsakee, zo ja! En wie is hier nog? Oké, pam pa da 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 da. Oh, get wrecked! Get wrecked! Yvonne Hubers. Alsnog tweede, gefeliciteerd man. Woehoe! Tweede win! Yes! Dit was echt een goed potje. Dit was echt een awesome potje. Vond jij het nou ook vet? Vergeet er niet even een duimpje omhoog te doen. Want ik vind dat super tof als je dat doet. Het is een van de series die ik het leukste vind om te doen. Dus mocht je hem ook willen delen met mensen, stuur me een keer door. Dat helpt mij heel erg om te groeien. En dat zou ik heel tof vinden. Kan ik nog veel meer voor jullie doen. Dus bedankt. Ik ga even meteen guild invite sturen. Zodat jullie weten dat ik legit ben. Vergeet niet elke dag te kijken. Want het is om 5 uur elke dag op Dardo Games. Dan zie ik jullie morgen gewoon weer. Bedankt voor het kijken, mensen.